nadat de familie Brouwer eind januari tot de ontdekking kwam dat hun busje pal voor hun huis gestolen was, kan de familie nu zelf weer op pad met hun dochter Winona. En dat betekent heel veel voor het gezin. Als gezin betekent dit samenhorigheid. We kunnen met z'n allen weg met de andere twee meiden. We zijn vrij, zeg maar. Met z'n allen. Na de melding van het gestolen busje kwam er een actie op Facebook en meldden zich spontaan allerlei mensen om hulp te bieden. Ook vervoerder Sintus trok zich het lot van de familie aan. We hebben onze partners allemaal bereid gevonden om gezamenlijk met ons het busje ter beschikking te kunnen stellen zoals die hier achter ons staat. En daar zijn we ontzettend trots op. Trots op dat we de mensen blij kunnen maken met dit busje. Dat dat allemaal nog kan en dat wordt gegund. Nou, het is geweldig. Ja. Erg mooi, zo'n nieuwe bus. Of hadden ze toch liever hun oude busje terug? De eerste bus heeft veel emotionele waarde. En dat zegt heel veel natuurlijk. We hebben de bus toen aangeschaft, toen begon Winona net ziek te worden. Dus ja, het is... Deze is heel mooier, veel mooier.